Wie zijn nou degene, ja, wij faciliteren inderdaad door dat uit te bouwen, graag zelf, maar het gaat natuurlijk om hun product. Ja, en niet alleen die van april, hè. Nee. Long term, hè. Long term, ja. Meestal iets beginnen dan toen weer ook. Ja. Duurzaam zelf is voorzien van duurzaamheid. Ja, toch? Ja. Tanja, gaat de vertegenwoordiger van Nederland ook wat zeggen? Nou, het lijkt mij het MOU tussen de STC. Ah, oké, zie je hoe dat gaat? Dat is heel diplomatiek antwoord. Ik dacht dat Tanja direct zou zeggen, dit is alleen maar de eerste die komt en ik sta ervoor in dat er nog vele anderen komen. Hè. Faciliteren net als meneer Bosloeg. Was dan te klaar als woensdag? En Stijn wacht nog op... volgens mij wachten ze op de overeenkomst, de MOU. Ja. Ja. Die moet nog op een grammofoonplaat gegraveerd worden. Of een tikmachine, hè? Ja. Tikken met een foutje, papier eruit, opnieuw tikmachine. Dan Patrick vragen of die van mij op Een foto van een moment. foto zou maken. We hebben in mei vergaderd en we hebben in december vergaderd en in januari vergaderd. Ja. Dames en heren, moet je een keertje zeggen, dan gaan ze allemaal werken en dan... Mi di prensa, buon tardi, danke per vostra presenza, con vostro permesso lo mi vai over na holandês, sobre nós tem partner com o qual país Aruba lo está firmando junto com a Universidade de Aruba MOU importante. We hebben vandaag een heel bijzonder moment om ook met de Arubaanse gemeenschap te delen. Na verschillende momenten van intensief contact die wij in mei vorig jaar waren begonnen met de scheepvaartschool van Rotterdam. Officieel is de naam STC Group. Dat staat voor Shipping Transport College van Rotterdam. Een wereldbekende school- en opleidingsinstituut. Wij hebben het ministerie van Onderwijs van Nederland benaderd en ook STC naar aanleiding van de visie van Aruba om kennisinstellingen van Nederland aan te trekken om zich op Aruba te vestigen voor twee belangrijke objectives, twee belangrijke doelstellingen. Eén is dat wij een studie hebben gedaan samen met Ernst & Young, waarin gebleken is dat er een enorme behoefte is in Zuid-Amerika en in de contraien voor kennis op zeer specifiek gebied. Met name kennis op het gebied van duurzame energie, duurzame mijnbouw, duurzame landbouw, maar ook kennis op het gebied van scheepvaart, van de bouw en de operatie van zee- en luchthavens, waarin de scheepvaartschool van Rotterdam een heel bijzondere positie heeft. Wij hadden de haven Rotterdam bezocht in onze excursie ook om Nederlandse instellingen en ondernemingen aan te trekken naar Aruba, om een vestiging te openen op Aruba met het oog op de Zuid-Amerikaanse markt. En we waren toen ook geadviseerd door haven Rotterdam. Die hadden ons een beetje ook duidelijk gemaakt van, zij zijn zo groot in de wereld dat zij niet zo per se een overstap nodig hebben om
binnen te komen in Colombia of Brazilië. De hele wereld kijkt naar waterwerken in Nederland, ook naar de havens, op de manier waarop ze worden gebouwd en ook op de manier waarop ze worden gerund. Dus Nederland heeft daarvoor niet veel entree nodig en heeft ook wat dat betreft veel belangstelling van grote steden en ook grote landen die heel graag ook op hetzelfde niveau als Schiphol en op hetzelfde niveau als een haven Rotterdam willen opereren. Wij werden toen ook geadviseerd door haven Rotterdam om heel goed te kijken naar een andere belangrijk alternatief. Dat is dat als haven Rotterdam wordt ingeroepen om landen en steden te helpen in de ontwikkeling van hun havens, en dat doet haven Rotterdam op basis van hun kennis en ervaring, dat hun ook heel vaak de vraag wordt gesteld om ook te helpen bij de opleiding van het personeel voor de havens. En haven Rotterdam heeft ons ook geadviseerd om met Scheepvaartschool Rotterdam te gaan spreken, om te kijken of zij niet geïnteresseerd zouden zijn, omdat er toch heel vaak een enorme vraag is vanuit Zuid-Amerikaanse landen voor scholing in Nederland en heel specifiek bij de Scheepvaartcollege van Rotterdam voor opleidingen voor personen, jongeren en ouderen op het gebied van de haven en logistiek die ook bij een havenoperatie betrokken is. En ons is geadviseerd toen om met u te gaan praten, meneer Bos, en dat hebben wij ook gedaan. En dat is ook samengevallen met een initiatief van het ministerie van Onderwijs later, om bepaalde instituten iets meer voor lokale behoeften naar de eilanden toe te brengen. En nou, die twee doelstellingen voor de internationale markt en voor de lokale instituten hebben wij het idee omarmd. En we zijn bijzonder blij dat ook STC het idee heeft omarmd. En dat wij ook nu de Universiteit van Aruba aan boord hebben, want dat is een heel goed georganiseerde platform waar u mee samen kan werken om uw opleiding te kunnen aanbieden tot wanneer u uw eigen gebouw hier, net zoals u die hebt in Rotterdam, hartstikke mooi gebouw, waar een paar honderden studenten dagelijks studeren. Natuurlijk zal die van Aruba nooit zo groot worden, maar we hebben wel de ambitie dat Aruba een grote filiaal kan gaan ontwikkelen van de Scheepvaartschool van Rotterdam. Zowel voor eigen behoeften. We hebben 1,5 miljoen toeristen die naar Aruba komen. Dit jaar beginnen we met een enorm groot project om de containerhaven van Aruba te verhuizen naar een andere plek, naar Barcadera. We moeten dan ook de cruisehaven verder gaan verbouwen en moderniseren en ook onze nieuwe containerhaven uitbouwen en op een heel hoog niveau gaan outilleren, ook op het niveau van de manschappen die daar moeten werken. En de Scheepvaartschool zal daar ook een belangrijke bijdrage aan kunnen leveren. We hebben net ook een presentatie gekregen van de Universiteit van Aruba, van de rector Glenn Tourdé, die ook het hele beleid van de universiteit richt op deze nationale doelstellingen van Aruba, om een belangrijke rol te spelen in de export van kennis vanuit Aruba. En niet noodzakelijk altijd kennis die wij direct hier hebben, maar kennis die we betrekken elders, waar we ook een relatie mee hebben en die op Aruba op een of andere manier toegankelijk zullen maken voor andere delen in de wereld. Hetzij met scholinginstituten hier, hetzij met gebruik maken van de moderne technologie, voor langdurig onderwijs of voor een korte seminars en workshops. En ik ben ook bijzonder verheugd, meneer Bos, dat wij ook vandaag direct kunnen aankondigen, niet alleen dat we een MOU tekenen voor de langere termijndoelstellingen die we samen hebben om hier op Aruba een college samen met EPI te ontwikkelen in de faculteit dat zich richt op logistiek en ook op shipping en transport, maar dat wij ook gaan werken samen aan het ontwikkelen van
een universitaire opleiding op Aruba, dat zich ook richt op die markten die ik net noemde. En daarnaast dat wij al zover zijn dat we in april al een mooie kans krijgen om een pilot neer te zetten, waar er studenten komen uit Uruguay, uit Chile, uit Colombia en zelfs uit Indonesië. Zullen er studenten komen in april om op Aruba een pilot van deze samenwerking te gebruiken, om te kijken hoe een plek als Aruba faciliterend kan functioneren voor een opleidingsinstituut zoals de Scheepvaartschool van Rotterdam, opdat de studenten in eerste fase al hun opleiding op Aruba kunnen volgen en daarna hun vervolgopleiding in Nederland. Het zal een mooie test zijn van wat we samen kunnen doen. En het feit dat de universiteit dat ook zo omarmd heeft, Glenn en Patrick, hartelijk dank daarvoor ook. Dit geeft ons ook de nodige ondersteuning om ook ten aanzien van Rotterdam, Scheepvaartschool Rotterdam, te kunnen bewijzen dat wij dat ook echt kunnen. Een mooi moment, ook voor de Arubaanse regering, want soms heb je een visie en de visie neemt tijd om ingevuld te worden en je hebt concrete resultaten nodig om mensen aangemoedigd te houden om te werken aan die visie. En zeker als de visie toch iets uitdagend is, het is heel nieuw. We willen een derde economische pijler bouwen op basis van kennis en dat neemt even tijd, maar we hebben nu TNO inmiddels op Aruba, we hebben Rietveld Academie op Aruba, we hebben Schiphol op Aruba. Philips is deze dagen intensief bezig geweest op Aruba. Hopelijk tekenen we in de marges van de Koninkrijksconferentie in begin april een MOU ook met Philips, die gericht is op het omzetten van alle verlichting op Aruba van het traditionele naar LED. En dan zullen wij een van de eerste landen in de wereld worden waar dat in een zeer korte termijn een 100% conversion heeft plaatsgevonden van traditionele verlichting naar LED-verlichting. In dat kader is deze samenwerking weer een voorbeeld van wat wij samen kunnen doen binnen het Koninkrijk. Ook richting de vertegenwoordiger van Nederland op Aruba, Tanja. Hartelijk dank. Jullie hebben een belangrijk bemiddelende rol gespeeld en faciliterend. Voor de verschillende delegaties die hier zijn geweest. En dat helpt allemaal en dat creëert de mogelijkheid dat wij op zo'n korte termijn weer een resultaat hebben geboekt. Dus hartelijk dank ook daarvoor richting Den Haag. Dank. Mag ik u uitnodigen, heer Bos? Ja, excellentie, minister-president Eeman, Glenn Today, rector van de universiteit. Het is voor mij ook een grote eer om hier te zijn. Wat u ook al aangaf, dat wij zijn beginnen te praten in april en in mei zijn we hier naartoe gekomen. Daarbij hebben we uw visie gehoord, uw missie gehoord, wat u wil met het eiland. We zijn in gesprek gegaan ook met het ministerie van Onderwijs in Nederland. En de combinatie daarvan hebben we meelopen denken om te kijken om de missie en visie voor Aruba en uw visie en missie om dat zo snel mogelijk een invulling aan te kunnen geven. Voor ons geldt het eigenlijk voor dat er eigenlijk twee zaken lopen. De ene kant is de coöperatie met de Universiteit van Aruba. Deze kan vrij snel een start, wat ook gebeurt in april. Waar we dus een groep van studenten hier al mogen ontvangen in samenwerking met de universiteit. En aan de andere kant kijken we ook naar aanzien van uw visie om een derde pilaar, economische pilaar te creëren voor Aruba als land, voor de toekomst op lange termijn. Om daar ook invulling aan te geven. Dat betekent als u als land zoiets wil realiseren, u andere industrie daar zult wil aantrekken. En om een andere industrie daarvoor aan te trekken betekent dat u ook een andere workforce moet hebben. Nou, daar willen wij graag invulling aan geven en samen ook met het ministerie van Onderwijs en EPI gaan kijken hoe we dat kunnen gaan creëren door middel van bijvoorbeeld logistieke opleidingen te gaan starten gezamenlijk in en op Aruba.
Het andere traject met de universiteit, ja, dat kunnen we vrij snel, wat ik al zei, realiseren. En na deze pilotfase gaan we ook verder brainstormen, gaan we ook verder kijken. Deze afgelopen dagen hebben we ook goed met elkaar kunnen spreken van wat de mogelijkheden zijn. Ook tijdens de presentatie kwamen een aantal van die zaken weer naar voren van vanmiddag. Dat we zeggen van ja, daar kunnen we ons in vinden, daar kunnen we ons bij aansluiten om dat allemaal te kunnen realiseren en te kunnen creëren. Dus ik hoop inderdaad dat we dat voor een lange termijn kunnen gaan doen. En uiteindelijk misschien mogen we realiseren dat we hier een STC-vestiging mogen krijgen. Met de focus op Aruba, maar niet alleen op Aruba. Ook voor ons natuurlijk voor Latijns-Amerika, waar we ook behoorlijk actief zijn. Want we zien daar ook dat er een grote markt is zoals Colombia, Peru, Chili. En wat u ook aangaf, de landen waar wij ook in actief zijn. En kijken om de student hier naartoe te krijgen. Of de samenwerkingsverbanden die we al in die landen hebben. Om daar een knooppunt te maken tussen Aruba, het Latijns-Amerikaanse land en Nederland. Nogmaals hartelijk dank voor de uitnodiging en het heugelijke feit dat we de MOU mogen tekenen. En dat we zo snel inderdaad en daadkrachtig aan het werk mogen gaan. Dank u wel. Leden van de media, minister-president, excellentie, heer Bos. Wij als Universiteit van Aruba zijn ook zeer verheugd met dit moment. Want we hebben bij de universiteit visie ontwikkeld de afgelopen jaren. Waarbij wij uiteindelijk uit zijn gekomen bij de conclusie dat het heel belangrijk is om samen met andere partners, en om te beginnen, de partners in het Koninkrijk natuurlijk, een netwerk op te bouwen. Dit netwerk zou dienstbaar moeten zijn, natuurlijk aan de gemeenschap van Aruba. De behoefte die hier bestaat om onderzoek te doen en onderwijs aan te bieden. Hoger onderwijs natuurlijk vanuit de Universiteit van Aruba. Maar wij weten dat wij dat niet alleen kunnen doen voor alle behoeften van de gemeenschap van Aruba zelf. Om het dus zodanig te laten zijn dat wij de capaciteit kunnen aantrekken, moeten wij als Universiteit van Aruba ons dienstbaar gaan opstellen naar allerlei partners die kennis hebben, deskundigheid hebben, die wij in principe als behoefte zien binnen de Arubaanse gemeenschap, maar waarbij het ook mogelijk is om de regionale behoeftes te ontsluiten en zodoende als universiteit een rol te gaan vervullen die het mogelijk maakt om die capaciteit hier aan te trekken. Door dus die hele regio dienstbaar te zijn, zijn we ook beter dienstbaar aan de maatschappij van Aruba zelf. Dus we zijn heel erg blij dat de overheid van Aruba ook initiatieven neemt in dezelfde richting als wij als universiteit. Dat dus ook met ondersteuning binnen het Koninkrijk, STC-groep, naar Aruba toe is gekomen. Want wij zien dit als een van de eerste stappen in ieder geval, maar zeker de eerste hele concrete inzet en uitvoering van onze gedachte dat wij een platform zullen zijn waarbinnen deskundigheid vanuit het Koninkrijk en zelfs van buiten het Koninkrijk zal kunnen stromen langs Aruba. We worden een soort van doorvoerhaven, maar daarmee zijn de producten van de doorvoerhaven ook direct beschikbaar voor de Arubaanse markt. Wij zijn dus heel erg benieuwd om die eerste pilot in te gaan samen met de STC-groep in april aanstaande. En we zullen zeker ons best doen om dat een groot succes te laten zijn. En als dit een groot succes zal zijn, dan zijn wij ook heel erg benieuwd, maar hebben ook grote ambities om deze eerste samenwerking uit te bouwen tot een duurzame samenwerking, waarbij wij vooral zeker ook met de logistieke kennis die de STC-groep bij zich heeft, om ook de Arubaanse gemeenschap uiteindelijk veel beter dienstbaar te zijn. Ik ben dus dankbaar aan jullie allen die hebben geholpen om dit ondertekening van vandaag voor te bereiden. En ik kijk er naar uit in april naar de verdere samenwerking. Dank u.
foto. Netjes Zweden. Ja. Ja,